Eerst en vooral, je boy is partnered op Twitch. Yes, sir. Woehoe. Thanks iedereen voor de afgelopen maanden naar mijn kanaal op Twitch te kijken. Zonder jullie was dit niet gelukt. Anyways, ik heb vandaag een nieuwe YouTube video voor jullie. We gaan reageren. Dat was op stream live dat ik het gedaan heb. Naar de rare kant van Twitch. Twitch is heel speciaal. Je hebt hot tub streamed. Je hebt van alles. Speciale dingen, laten we ons zo zeggen. Dat is allemaal allowed op Twitch om deze dingen te streamen. En ik was eens benieuwd, samen met mijn community, wat je zo allemaal op Twitch kunt vinden. Dus daarmee, geniet van de video. Laat zeker in de comments achter welke Twitch-kanalen ik nog moet bekijken voor eventuele toekomstige andere video's van hetzelfde kaliber. Anyways, geniet ervan. Drop zeker een like. Subscribe op mijn YouTube-channel. You know the drill. Al die Gucci. De rare kant van Twitch. We gaan eens kijken. Dit is legit gewoon shrimp scam. Points for shrimp points. 127 man dat naar ASMR shrimp zitten kijken. Er is hier letterlijk gewoon shrimps in een fucking fishbowl. En die hebben meer viewers als ik. Is dat niet fucking raar? Die beesten doen soms gekke dingen. Hoe zelfs? Dat is al 35 uur live. Dat is wel niet partnered, zie ik. Hallo! 16,4k volgers! 16,4k volgers! Hallo, I wish to share my Neocaridina en Amano Shrimp with the world. Very interesting. I love them and hope you do too. My goal is to keep the stream up as close to 24/7 as possible. Please support with a follow and feel free to drop by and ask questions anytime. I also have an area below with general info. Royce, maar what the fuck man. Hier zit gewoon een of andere Chinees. Coco 9 Coco heeft 30 gifted subs. Op deze kanaal. Normaal. Miau Wow. 5 gifted. Ethereal Chaos. Wat is deze, man? Shrimps. Who the fuck? Je hebt zelf een shirt? Shrimp fan. Anyways. Be respect. Oké. Maakt niet uit. Hier. Sub only chat hours. De mods en... What the fuck? Sherry shrimp. Hier, boys. Wilt jullie weten wat een sherry shrimp is? Ik zal het je uitleggen. De sherry shrimp. Neocaridina. Heterophoda. I don't know hoe je dat zegt. Also known as a red sherry shrimp or RCS. Is a dwarf freshwater shrimp. Maar what the fuck is deze, man? Hier, er zit ook blijkbaar een slaksken in chat. The main reason that people add these snails to their tank is because they are one of the best algae eaters around. This helps to keep tanks clean as long as they aren't overstocked. Snails aren't very active, but they're peaceful creatures. Okay, man. Hey, boys, ik snap echt niet hoe hier 131 man naar kan kijken. Ik snap het echt niet. Ik snap het niet. Zijn dat mensen die aan het studeren zijn of zo? Of is dat een followbot? Nee, dat is legitte viewers, hè. Zie jij die slak? Ik zie geen slak, hè. Die gast heeft shirts over shrimps. Die heeft emotes over shrimps. Die heeft een hele uitleg over shrimps. Over een Amano shrimp. Dat lijkt meer op een springkaan. I don't know. Die heeft Twitter over shrimps. Chat is voor abonnees ook al. Die heeft Instagram. Die Instagram wil ik kijken. Hier een gele shrimp. Boys, ik zweer het u, hè. Het ergste van al, hè. Ik pijs dat die shrimpmens hier meer merch dan mij verkoopt, hè. Man. Oké. Interessant. Wat is deze? Stop sign cam. Wat is het woord hetzelfde al? Laat ik eens kijken. Oké, dit is de laatste. Stop sign cam. Die heeft 251,9k volgers. Who's gonna stop? Dat is gewoon... Waar is dat ergens? What the fuck? 251,9k volgers.
311 mensen aan het kijken zijn. En wat is dat? Gewoon iemand die... Dat is gewoon een camera op straat en je hebt mensen die daarvoor stoppen, of wat? Is dat content, of wat? Is dat iets wat mensen leuk vinden? Hey, chat alleen maar volgers, afzetters, uit volgen. Hey. Je moet 1 minuut volgen... Wat? Je moet 1 minuut wachten. Oh my god. Ik krijg al stress van. Deze afzetterij. Streamer local time is 10:20. Ik zie hier ineens een bommakken lopen of een bompa lopen. Snap play. Nou, wat is die jongen is gesponsord? Hij is een advertisement zelf op zijn stream waarvoor hij betaald krijgt. Wat is Snap? Ah nee, dat is gewoon iets om te klippen. Oké, dit is geen advertisement. Ik dacht al, als deze jongen sponsor kan fixen, mag ik alsjeblieft iets sturen? Hey. Maar wat is deze chat? Echt, ik zweer het u, Twitch is zoiets raar, hè. Je vindt zo'n rare dingen op Twitch. Dat is niet normaal. Deze is letterlijk een stream van een camera op een straat waar mensen naar zitten kijken. Geen geluid of niks. En daar zit, boys, daar zit 303 man naar te kijken, hè. Interessant. Twitch is raar, boys. Twitch is raar.